Maar de bedrijfseigenaar kijkt naar ons allebei, niet naar mijn vriendin. Het vormen van je zelfidentiteit. Een sterke identiteit als persoon. 3 rondes vandaag. My top 3 moments were probably karaoke. That was probably my favorite day. It's my favorite activity. Makes me feel like I can live Mijn top 3 momenten van deze week waren 100% de debatten zelf. Want ik moet, als ik eerlijk toegeef, en mijn team ook, is dat de debates waren gewoon echt fun. Vanaf nu te beginnen zetten van je kan sommige vakken laten vallen om op andere vakken te focussen. Er is heel veel stress. Ik wil hiermee beginnen met een voorbeeld. Zoals wij weten is er onze buur. I learned how to properly formulate arguments and how to debate in a structured way. I genuinely feel like I genuinely improved tremendously from when I started now to Saturday. Sowieso spinmodel, states. How to structure the arguments properly and how to use the tegenargumenten and Public speaking. Want het is natuurlijk heel nerve-wracking om voor mensen te gaan praten en voor de jury te gaan praten. Dus daar hebben we heel veel tips voor gekregen wat echt geholpen hebben. Productivo, pasó una Iedereen. wil find On how to be safe online. We try to make the best out of it. De consequenties aan mijn acties. De winnaars van deze editie van Building Bridges 2025. De tegenstanders. Helaas net geen finale plek voor jullie, maar nog steeds mogen jullie ontzettend trots zijn. Kom lekker naar voren, dan mag ik je medaille ophalen.